Welcome, Scorpions. Het is de maand van december en in de maand van december, twee eerste week is voor de boodschatter season, waar de frequencies 8, 9 en 10. De tweede laatste week, derde en vierde, is de standbox season, waar de frequentie zijn minder en het is de frequentie of 3, 2, 3, 4. Nou, onverwacht, je wordt succesvol, overkom een problematic situatie. Young Scorpion mensen, je wordt vergoed voor some sort of schade dat was gebracht. Een onderzoek is geplaatst aan een tweeling en hoe een tweeling had some sort of a offer gekregen. Outside forces have affect jullie family en een eind komt daarna. As we bekijken, some sort of unexpected happening dat jullie wordt succesvol overkom. Een steerman dat had created heel veel problemen voor u en je partner. So het is een steerman, mastermind plan en access informatie van jullie Scorpion en je partner. Young Scorpion, je overkomt een maakvrouw. Een maakvrouw probeert some sort of a new beginning en verbruik je data en informatie. Mensen recognize dat deze maakvrouw heeft access en data en informatie. En mensen recognize dat een steerman is degene dat hebben deze maakvrouw some sort of a data van u en je moeder gegeven. Een weeskal koppel gaat in de gevangenis. Mensen recognize dat een weeskal koppel data en informatie komt uit en mensen recognize dat een weeskal koppel deed iets dat was niet door de bocht. Okay? Scorpion, in heel veel van jullie Scorpion is zoiets als geld of rijkdom komt naar jou naartoe. En this is good. Scorpion dat had een relatie met een weeskalvrouw. Je behind this relatie omdat je recognize dat deze weeskalvrouw en zijn family is connected to some sort of some sort of oneerlijke situatie. Dus ik zie een weeskalvrouw. Een weeskalvrouw worden je grootste vijand, Scorpion. En is omdat mensen recognize the connection met de weeskalvrouw en de Leo en zijn family. Okay. Dus onverwacht, gelukkig, een leerman nou recognize dat hij wordt gepakt voor access data en informatie van jullie Scorpion. En hij had geen recht om dat te doen. Jullie jonge Scorpion wordt vergoed van some sort of a schade dat een maakvrouw had gebracht aan jou. Een maakvrouw gaat in de gevangenis van access, documentatie en informatie van jullie Scorpion. Dat was niet van toepassing. Some sort of a groot onderzoek is nou geplaatst om hoe een tweeling had some sort of a geld of document kunnen krijgen. En weeskalvrouw wordt je grootste vijand en mensen nou hebben een onderzoek aan een Leo omdat de geheim van de Leoman en de waterman is nou out. It's so it says mensen recognize the Leoman en de waterman access some sort of a werk samen om iets te doen dat was niet door de boken. Een family, een zaak is nou in heel veel problemen omdat jullie Scorpion, dat is family en hebben zaken, problemen voor u en je man, een eind voor jullie Scorpion en je man. Nou, dames en heren, jullie young Scorpion dames have some sort of a affair met een manager op je workfloor. En dit is nou boven water gekomen. U en de manager wordt ontslagen. Oké, omdat mens is nou van op de hoogte dat het is niet de eerste keer dat u en je manager is in some sort of affair. Oké, dus mensen recognize dat jullie Scorpion en je manager have het hoeft niet per se je manager, maar een manager of iemand dat work in your corporation. And this is iemand met een eigen position en jullie Scorpion had een affair en het ging naar de vrouw terug en de vrouw zorgen dat je wordt ontslagen. De Scorpion
jonge dames. Want je ziet, de situatie is zeer gevoelig. En jullie Schorpioen is niet de eerste keer. En deze oude man moet deze oude man moet weten beter. Oh, maar deze oude man, het is iemand dat is either on drugs of verslaven of weet je, het is iemand dat die heeft kinderen, maar ik denk dat deze persoon weet niet de grens, oké? Want als je kinderen heeft en je hebt 10 kinderen, jij bent niet als oud als de kinderen. Het is in hetzelfde groep. En er is iets mis met deze man. En zoals de corporation gaat denken, het is niet de eerste keer dat het is gebeurd. Het is gebeurd op some soort of gelegenheid dat jullie allemaal ging uit. En dit is gebeurd. Mensen zitten daarover te praten. Maar is zoiets is, het gebeurt een tweede keer dat mensen kan niet terug daarna. En het is alsof mensen zitten daar te praten, maar de man is niet op werk. Misschien was hij ziek. En dan komt hij terug. En 2 weken later, het is gebeurd. En het is zoiets is, het is nou terug naar zijn vrouw en ogen op managers. En jullie Schorpioen en deze manager worden ontslagen. Oké? Schorpioen, oude vrouw, dat wil some soort van nieuwe start. Het gaat niet lukken. Jullie Schorpioen, oude vrouw, dat is in some sort of relatie of had some sort of relatie met een stier. Deze relatie is nou over. Laat los. Move on. Jullie Schorpioen vrouw had gehoopt om geld te krijgen. Het gaat niet lukken. Some sort of an end is now to some sort of a problematic situatie. Want jullie Schorpioen vrouw had gehoopt voor some sort of a geld om binnen te komen. En het gaat niet lukken. Sommige van jullie had gehoopt. Een maakvrouw had jullie Schorpioen verteld dat ja, er geld komt in. Jonge Schorpioen, je bent zeer emotional. Ik weet niet, als het door de kerst, want sommige mensen zeer meer emotional door kersttijd dan normaal. Maar jonge Schorpioen, je bent zeer emotional. En ik denk dat sommige van jullie jonge Schorpioen wil iets. Misschien wil je de kerst met je vader. Je vader is druk bezig, heeft geen tijd voor jou. Heel veel emotional situaties hier voor heel veel van jullie jonge Schorpioen. A huge success over a steerman. Mensen recognize that a steerman access some sort of a data and informatie dat hij had geen toestemming om te access. Mensen nou recognize wat deze steerman heeft gedaan. Jullie Schorpioen wordt vergoed voor some sort of a damage wat een maak heeft tegen jou gedaan. Mensen recognize dat communicatie, data en informatie dat de Stenbock heeft opgegeven was juist. Dat de Stenbock recognized that there was some sort of a oneerlijk situatie waar er was mensen die access data en informatie dat ze hebben geen toestemming bij. Dus dames en heren, data access van andere mensen. Het wordt zo vreselijk dat jullie willen het niet weten. En dit is nou op. Mensen gaan opzoeken hoe een tweeling en een Leo is terechtgekomen in een land, in een plaats, op een plaats. Mensen gaan recognize dat een tweeling en een Leo. This is so it says a tweeling en een Leo koppel is niet goed bezig. En somehow, sommige van jullie Schorpioen kennen de ouders van deze Leo, maar het is een zeer deceptive play hoe een tweeling en een Leo is terechtgekomen in Nederland en mensen zitten om te bekijken. Problematic situatie is hier als je bent getrouwd met een Leo-man, met een corporation, een Leo-man. Een corporation zit data en informatie te vervangen over een buitenlanders Leo-man dat creëert heel veel problemen. Problemen thuis voor jullie Schorpioens. Jullie Schorpioens that have a family
zaak, problemen thuis. Jonge Schorpioens, problemen thuis met je vader. Problematic situatie. Heel veel van jullie Schorpioen gaat recognize dat je vader is te ver gegaan met een situatie. Sommige van jullie Schorpioen hebben, so it says, schaamte van je vader. It's come out in the cares that heel veel van jullie Schorpioen have some sort of a schaamte voor je vader en denk, Jezus, heeft mijn vader dat gedaan? Het is een situatie waar sommige van jullie recognize dat je vader misschien ging met iemand op hetzelfde leeftijd. En voor jou, so it says, that affects you. Oké, dus het is niet, het is dat je vader slaapt met iemand op je leeftijd en je schaamt je dood hiervoor. En weet je wat het is, dames en heren? Ik ben niet hier om mensen te vertellen hoe ze moeten leven, maar als je kinderen heeft, oké, als je gaat even met iemand slapen, recognize dat je kinderen is 15 jaar ouder dan deze persoon. Oké? Ik ben niet hier om jullie te vertellen wie moet je slapen met wie niet. Maar dit kind is zo beschadigd uit te vinden dat zijn vader heeft met iemand dat is op zijn of haar leeftijd. En het geeft een trauma voor een kind, oké? Omdat een kind snapt niet, of een tiener snapt niet waarom zijn vader zal slapen met iemand die is 15 jaar ouder dan ze. Omdat een kind denkt en heeft respect dat de vader slaapt met mensen in zijn eigen leeftijd en niet met zo'n jongen. Dus soms soort van schade kom op voor jullie Schorpioen om uit te vinden dat je vader, en het is niet je moeder, is je vader, dat je vader is met een jonge persoon dat is twice, drie tijds leeftijd. En ik zie een 17-year-old kind is zo beschadigd door te horen dat zijn vader met jonge mensen op zijn leeftijd naar bed gegaan. Weet je, daar is iets waar jullie Schorpioen of oude Schorpioen, whatever je doet, je kinderen komen daarachter en het is niet goed, oké? Dus, dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne kerst voor de rest. Het is een positieve kerst voor jullie. Ik wens jullie alle geluk in het leven en een prettige jaarwisseling. Jullie zien mij hiervoor. Namaste.